450 miljoen euro. Zo vallen eerder de oude 15 jaar uitjoen aan een grut verskaat om projecten in het rand van het Frieske Marre-project. Doel wie om Friesland onttrekkelijker te maken voor watersporters. En nevens de provincie is dat romslagen. Er is echt heel veel bereikt. We hebben aqueducten alleen, we hebben vaarwegen bevaarbaar maken, beter bevaarbaar maken. We hebben heel veel dingen aan de wal, aan de ondernemerskant. Er is gewoon heel veel gerealiseerd. Dit is echt uniek. Dit kent zijn weerga in Nederland net. Van de Moon waard een van de laatste projecten officieel afsluiten. Een nieuw toiletgebouw in Dolsterhuizen. Een goed voorbeeld van hoe het Frieske Marre-project al eens bedoeld is. De provincie investeert en andere instanties pakken het op en betalen je mee. In Dolsterhuizen ben ze bekelijk stiegewies dat ze dit toiletgebouw realiseren konden. Het is zeker een aanwinst voor onze drie dorpen, maar zeker ook een aanwinst voor Friesland. Wij zijn het eerste dorp wat mensen van nou het water aandogen van nou Overijssel. Dus we jou hier een fantastisch mooie visitekaartje aan vanuit Friesland. De hoop is nou dat deze investering ervoor zorgt dat mensen onstekken in het dorp en hield uit jouwen bij de plaatselijke midden staan. De provincie is wies met de resultaten van het Frieske Marre-project, maar klaar ben ze nog net. Als je toeristen komen, dan willen ze graag net in één gebied hebben, maar ik verleiden me naar andere gebieden te gaan. Als ze hier een paar dagen op een boot binnen, wat zou het mooi wezen als ik 1 of 2 dagen in de Wadden zuggen, in Appelske zuggen, of de boot pakken naar de eilanden. Nou, die wisselwerking, die kruisbestuiving, daar willen we op inzetten.